Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond mijn mensen. Hoe gaat het met iedereen? Ik heb een oproep voor die mensen van de VHP, toch? Ik wil een oproep doen aan alle VHP'ers om de voorzitter, de president van Suriname op te roepen om op te geven. Er is niets om nog te bedenken van dat hij nog, hoe heet het, DNA, vicepresident of presidentkandidaat gaat voorstellen. Hij overweegt om het voor te stellen, zegt hij. Het is laat. Wat deze man doet toch, wat jullie voorzitter doet toch, die man is druk bezig om een onherstelbare schade aan jullie partij te brengen. En als jullie gewoon rustig gaan zitten en hem niet tot reden roept, toch, is het klaar met de VHP. Is het letterlijk klaar met jullie. Dan gaan jullie niet voor maar 5 jaar in de oppositie zitten, maar voor zolang die partij bestaat, zolang gaan jullie in de oppositie zitten. Want dit kan niet. Dit is echt onkan. Je hebt verloren. Er is een coalitie gevormd van 34 zetels. Dat wil zeggen, je kan niets meer daaruit halen. Of daaruit saboteren. Trouwens, daaruit saboteren. Maar u blijft maar proberen. U blijft maar wegen zoeken. Dus u wilt gewoon met het hele land in de zee belanden. Toch? U wilt met Suriname zinken. En dat gaat niet gebeuren. Meneer Chan, dat gaat niet gebeuren. Suriname is niet van u. Suriname is van ons. U bent gast in het land. U bent gast in het land. Dus laat het nu ophouden. U heeft zelf gehoord gisteren dat die hele verkiezing bindend is verklaard. Toch blijft u nog dingen zoeken om toch aan de macht te blijven, wat niet gaat lukken. Dus met alle respect, VHP'ers, roepen jullie je voorzitter tot reden, roepen jullie deze man tot orde, want die gedrag van hem dreigt uit de hand te lopen. Het dreigt uit de hand te lopen en, hey boy, wat is zo moeilijk? Hij kreeg die mandaat, 2020, zo snel van Willem Bouterse, en om het terug over te dragen aan iemand anders. Waarom moet dat zo moeilijk zijn? Waarom is het zo moeilijk, meneer Chan? Wat heeft u aan mensen beloofd? Wat voor schulden heeft u allemaal dat het zo moeilijk moet gaan, zo stroef moet gaan? Draag over, het volk wilt u niet meer. We lusten u niet meer, het volk lust u niet meer, meneer Chan. Dus al komt u met DNA tegen kandidaten, DNA, vicepresident, het gaat niet lukken. Waarom moet, als u zoveel van Suriname houdt, toch? Dan gaat u zich erin berusten van, hey, ik heb verloren, ik bedank, ik feliciteer die andere mensen. Snap je? Maar zelfs dat durft u niet te doen. Zelfs dat durft u niet te doen. Wat bent u van plan met Suriname? Als u zoveel van het land houdt, dan gaat u niets forceren dat die mensen naar VVV moet gaan om meer geld te verliezen. Want het kost heel veel geld om naar VVV te gaan. Ziet u? Ik praat heel rustig, omdat ik nog met een beetje jetlag zit. Besribi zo slomberig. Maar ik denk, ik moet dit naar voren brengen. Want het gedrag van u, meneer Chan, het gedrag voor u is niet goed. Is niet meer, is onhandelbaar. Is onhandelbaar. En door uw gedrag gaat u een totale, verwoest, onherstelbare schade aan VHP brengen. Dus daarom vraag ik aan alle VHP'ers om deze man niet langer te ondersteunen met zijn dubieuze plannen die hij heeft om die uitslag te saboteren of om met tegen kandidaten te komen in de DNA. Stemmen jullie gewoon voor die nieuwe coalitie. Laat die mensen hun werk doen, want het land kan niet onbestuurbaar blijven. Het leven gaat door, het land gaat door, de wereld draait door. Dus waarom wil Chan schade brengen aan Suriname? Of je loopt akondre, ga je gewoon je verlies accepteren en wegwezen.
Maar u bent een slechte verliezer, meneer Chan. Afolok no one you moro, afolok no los to you moro. Toch forceert u blijft forceren. Wat voor met tegenkandidaten u overweegt? Sorry, u overweegt om met tegenkandidaten te komen. U overweegt om met tegenkandidaten te komen. Zo tegenkandidaat die wankonang tegen vicepresident, tegen president, tegen DNA. Liba stoer je tja schade gi akondre plus je tja onherstelbare schade gi uw partij. Gi VHP, trouwens is niet jouw partij. Gi VHP. Meneer Gayadin, mi denk dat je na moro wansa ik denk zo beter met die bepaalde dingen van u dat ik de afgelopen week heb gelezen. Vooral met die auto die hij gratis wil weggeven, want zo ga ik het noemen, gratis wil weggeven. En al die missieve die Chan heeft getekend. Junanga, hoe je die man? De Junanga Tramang voor VHP. Jullie twee alleen ze hebben positief gereageerd erop van dat kan niet, dat is onkan. Maar de rest, roepen jullie Chan tot orde, laat die man aftreden, laat hij toegeven dat hij verloren heeft. Dus wat, dat wilde ik even zeggen op deze zaterdag. Oeps, wan blessie die, want misref no sapsan tranga die Chan zo here. Ik weet niet waarom het zo moeilijk en zo stroef moet gaan om je verlies te accepteren. 34 zetels vormen een coalitie, toch? Tenzij was maar de 1 à 34 dape, sang ik je hoop. Want dat, ik zit met alle scenario's in mijn hoofd. Want als wij hebben hoop, dan geslik was aan een booster je, wat een partij een booster je of een hoop of valse hoop. Ik hoop dat het valse hoop is. Isabito. Maar geef op. Julasi Chan, geef op. Chan gaat terug naar je kot. Ga terug. Moto liba kondref unu. A kondre no man draai onbestuurbaar. Dus moto mek a kondre kan draai bestuurbaar. Mek usref mek moeite toe. Laat andere mensen ook moeite maken. Want u heeft het niet goed gedaan de afgelopen 5 jaar. U weet het zelf. You know do not boom. Mino makar was aan sam shit ak you do bunda volk bij pina keihard. Want de sansa you bij kot kosten tap ding. In de trakondre no was man kot kosten tap levensmiddelen. Maar je na tap levensmiddelen je kot kosten na die sansa ne hoor. Plus wie kot kosten tap money assembly de DNA leden. De dier wagi sa we rij. De honderden wagi sa you ere. You know kot kosten tap de soort sandati. De gratis benzine you know kot kosten tap de sandati. You pina afvolk dat want tak you moest gwe. You moest gwe afvalop no los to you moro Chan we jagen je weg. Vanaf afverkiezen we jagen je toch you know een arkie jongen. Maar anyway mijn mensen gaan ontbijten want dat je lekker nak me van door België jaso. Ik ben al 3 dagen hier in mijn misref eteren. Bye bye. Zwaai zwaai.